Goeie jonge meisjes, we zien hier in Haas en de Weersfamilie wat skier. Er zijn hier wat concurrentie van de bewolking. Ja, die afwisseling van zonneschijn en bewolking die hebben we ook de komende dagen. Jongen, vannacht hebben we bewolking en brede opklaringen waarbij de temperatuur flink onderuit zak in. Althans een stuk verder onderuit dan de aankomende dagen. Het kwik zakt naar een 11 of 12 graden bovenaan. En aan de kust is het nog een graad of 13, 14. Ja, en de wind die valt eigenlijk voort. Ik verwacht dat de wind zwak of matig is, of eigenlijk zwak uit een variabele richting. En dan zou er aan het eind van de nacht ook wat diesig waar ontsteken kunnen en hier en daar misschien een mistbank. Morgen is die mistbank al heel gauw weer voort en dan komt de zinnen te vastzien. Dan hadden we het net helemaal droeg. Het zucht nu dat we wel een paar buikjes krijgen zullen. Maar de zinnen komt ook heel heus geregeld te vastzien. En daarbij temperaturen die komen te lezen om bij de 20 of 21 graden. De wind is matig, krijgt 3 en 4 en die komt uit het noordwesten en het noorden. En dan ben je wel weer daar aan het fruitzucht voor de komende dagen. Sneun, een droge dag, de zinnen erbij, een temperatuur toch nog even een stapje lager, 20 graden. En snijn, dan komt die temperatuur weer op de 20 graden te staan. En dan hebben we ook een droge dag staan. Geregeld de zinnen, ja, die afwisseling van stapelwolken en zinnen die houden we. En ook menje hebben we dan de zinnen erbij. Mijn temperatuur die krijgt even weer wat hoger komt, een graad of 21. En zoals het nou zit, komt later in de week de simmer en de warmte weer om. Nog een hoffelijke jong verder, onzien.